Hoi dames en heren, en fijn dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn mama heeft zojuist heerlijke wafeltjes meegebracht van op de markt, zoals jullie kunnen zien. En ze zijn echt heerlijk. En nu subiet gaat nog een tasje koffie drinken. En het is echt stralend weer buiten vandaag. Dus ik ga ook weer eventjes buiten zitten. En dus ik ga nu een tasje koffie nemen. En wist u dat jullie met warm weer beter warme dranken kunnen drinken? Dat staat ook op het internet. Moet maar eens opzoeken. Dat warm weer is, dat je beter warme drinken kunt, warme dranken kunt drinken. Want van koude dranken kunnen wel eens een zonnesteek krijgen. Dat je bijvoorbeeld ijskoude dranken op een heel warme dag drinkt, kunt je wel eens zonnesteken krijgen. En dat is niet zo fijn. Of een zonneslag, gelijk dat ze het noemen. Zo dames en heren, nu sta ik heerlijk in de tuin en ik ga Floretje nu eens eventjes groeten, want dat doe ik elke dag. Voilà, hier is lief Floretje. Met een mooie hond en een mooie halsband. En ondanks dat Flor overleden is, ik vind het natuurlijk erg, maar het mooie weer is begonnen en dan geniet je toch wel meer van het mooie weer eigenlijk. De eigenares van deze woning, ik ga de naam niet noemen, is er juist door een stoel gezakt. Dus ik heb het ook niet kunnen filmen. Maar ik heb het wel. Ik ga nu dus de stoelen proper maken, zoals jullie zien. Dus hier gaan jullie zitten een timelapse van zien van hoe ik de stoelen proper ga maken. Dus hier komt de timelapse. En na zo hard te werken, beste mensen, ga ik eventjes nog een tasje koffie naar binnen werken. Na de harde werken. Dan heb ik toch een beetje hard gewerkt en ook nog een beetje goed gewerkt. Dat ik die koffie naar binnen ga werken, subiet. En dus heerlijk genieten van het weer vandaag. En zo dames en heren, er juist waren er ook hier in de buurt fans van mij. Als je een foto wilt, je mag natuurlijk altijd vragen aan mij. Je moet geen bang hebben van mij, je mag altijd vragen dat je een foto wilt, dat mag altijd. Ik zal je niet afweigeren, je mag altijd een foto vragen. En subiet gaan we Lucien ook meenemen naar ons huis, want we gaan thuis heerlijke frietjes bakken. Dus, dan is ook eens uitgenodigd. Zo dames en heren, zometeen gaan we terug naar ons appartement. En dan gaan we zometeen nog eventjes de Flor groeten. Want dat ga ik vanaf nu ook altijd doen in mijn vlog. De Flor groeten dus. En we gaan zometeen naar ons appartement, gaan we heerlijke frietjes eten. Dus we gaan Lucien vandaag trakteren op frietjes. Dus dat weten jullie ook alvast. En wat een weer, hè, jongens. Helemaal geweldig. En zo dames en heren, nu gaan wij vertrekken, maar eerst gaan we nu nog de Flor groeten. De Flor gaan we nu eerst groeten. Dag Flor. Je ziet dat niet meer, hè? Spijtig. Dus gaan we nu richting huis. Zo dames en heren, nu zijn we weer heerlijk thuis en mama. En ik heb de stoelen van Lucien gepoetst, hè? Ja? Mama, wat vragen aan Lucien? Ja. Ja? Wat is er gekust? Nee, gewoon een vochtige doek. Oh god, ik heb een heel lang. Heb je er al dat gekregen?
Alles nu niet, want dat is heel moeilijk voor alles eraf te krijgen natuurlijk. Nee, die is fijn. Ja, die is fijn, ja. En mama gaat Smit ook aan de frietjes beginnen. Ik ben niet eens meer. Ik wil gewoon een oploskoffie pakken. Ik ga ook Smit een oploskoffie pakken, mama. Ja, oké. Ja. En we gaan nog friet met stoofvlees eten vandaag. En deze stoofvlees, om precies te zijn, komt uit Ovi, zoals jullie kunnen zien. En in Ovi, daar heeft mijn papa gewerkt, hè mama? In Ovi heeft vroeger mijn papa dus gewerkt, dus... En mama is nu heerlijk aan het werken. Dag Kellietje, dag Kellietje. Zeg je dit? Ik heb wel, hè. Wat? Wat zeg je ook niet? Zeg. Water. Zo, dames en heren. Mijn koffie is al gemaakt. De fritten zijn zometeen ook klaar. En het belletje van de friteuse gaat nu af. Want deze friteuse werkt namelijk met een timer. Hé, mama? Ze moet elke keer een timer opzetten, hè. Waar je liever gaat, man, met timer of zonder timer? Met timer of zonder timer? Zo, dames en heren. Het eten is direct klaar. Lucien zit daar aan tafel. En Lucien is niet mijn oma. Stel je het maar weet dat Lucien niet mijn oma is. Mijn echte oma is gestorven in 2015, hè, mama? En in 2020 ook, 2022. Oh, en mama? Ja, maar zo zijn het al eigenlijk. Lucien is niet mijn oma. Nee. Voor de mensen die het zouden denken. Daar gaan we het nu nog over hebben. Misschien gaan we dit jaar naar Blankenbergen, mama, misschien? Ik kan niet. Maar eerst weet wat we kunnen doen. Ja, wat kunnen we doen? Ik heb een beter idee. Welk idee? Wat als mijn mama niet met Ayes en Ryan naar Sega's van een dag als wij een beetje daar zijn? Ja, oké. Dan kunnen wij dan altijd naar jullie komen, hè? Dat is waar, hè, mama? Dan moet je wel deze keer wel meegaan, hè, ja. Deze keer dat we wel meegaan, goed? De vorige keer was je niet meegaan. Nee, maar deze keer wel mee. Ik heb het probleem van mijn meis, hè? Wat? Ik bedoelde van de juist, mama, dat we eens met de trein naar Blankenbergen gaan. Dat bedoel ik. Ah, zo. Of anders wij twee alleen, of mama meenemen deze keer, mama. Mama meenemen, dat is leuker, hè? Ja. En weet je wat we misschien ook kunnen doen, mama? Lucien meenemen. Ik ga nog geen dingen pakken, hè. Reelpas. Ik heb ook Lucien draag, of nou zee kan gaan eens een keer. Maar weet je wat wel is met sommige treinen, mama? Ja? Dat die opstapjes zo hoog zijn, van de grond. Ja, dat wel, ja. En Lucien heeft wel moeite voor ergens op te stappen, hè Lucien? Dat we soms zo hoog staan van de grond. Dat heb je wel eens opgemerkt, Lucien. Ja, dat is een ja. Dus? Dat is ook niet gevaarlijk. Ja. Maar op zich kun je nog altijd, je moet alleen maar opstappen en dat is alle. Dan kun je zo lang gewoon. Zo, dames en heren, dit was weer het einde van de vlog. Als jullie de vlog leuk vonden, doe zeker dat blauwe duimpje omhoog. Abonneer op het kanaal van Eli Daily met het beltje aan, dat zeg ik nu wat ik altijd zeg. En dat is tot een volgende video maar weer. En dat zal zijn om 18 uur morgen. Dus tot 18 uur zal ik zeggen bij een nieuwe vlog. Later. Hey, yo, man.